Concertkoor Sursum Corda en ECOK Oratoriumkoor voeren samen Stabat Mater van Antonin Dvorak uit. Tijd voor een gezamenlijke repetitie in de GKV aan de Bella Vista straat. Wij gaan straks en we bereiden ons voor op het fantastische werk Stabat Mater van Dvorak. En dat gaan wij eerst op 24 november in Almelo doen, in een grote kerk. Met het Orkest van het Oosten en fantastische solisten. En de 25 november doen we dat nog eens een keer over in het Muziekcentrum te Enschede. Wij zijn denk ik al ruim drie kwart jaar hiermee bezig. Het is een moeilijk werk en dat vergt veel voorbereidingstijd. We zijn een amateurkoor die het toch wel goed wil doen. Vandaar dat wij elke week twee uur repeteren en daar ongeveer drie kwart jaar mee bezig zijn geweest. Hoe bevalt dit, gezamenlijk repeteren? Is altijd erg prettig. De koren kennen elkaar ondertussen goed. Het zijn koren die alle twee onder leiding staan van Erik Kotterink. En wij doen heel regelmatig, bijna wel jaarlijks, een gezamenlijk concert. Omdat voor een aantal oratoriumwerken je een wat grotere bezetting nodig hebt. En dat krijg je dan met deze twee koren. En we hebben vier solisten. Sopraan Judith Hofman. Alt Francisca Orendi. Tenor Mario Alborn. En de bas is dan Serge Novik, alle vier uit Duitsland. Maar dat heeft te maken met het feit dat ik dat twee jaar geleden in Duitsland heb uitgevoerd. Met mijn afscheidsconcert destijds. En toen heb ik gedacht van deze vier solisten wil ik per se terug hebben. En ze waren bereid om ook naar Nederland te komen. En daarbij niet te vergeten Henk Linker, die speelt orgel. Henk Linker komt ook uit Almelo, hè? Henk Linker is een Almeloer, dus wat dat betreft. En mijn vader ook.